Moet aan de kant. Nou, goedemorgen allemaal en welkom bij een gloednieuwe video, gloednieuwe vlog van Las Fallas 2025. Als jullie achter mij kijken, wij staan al bij de kooi. Hè? De kooi van de Mascleta zometeen. En ja, die gaat zometeen los. En wordt vandaag een leuke dag, want we hebben nog meer shows op de planning. Vandaag zijn er 2 shows hier in de kooi, dus wordt wel echt super tof. Het begint al langzamerhand wat drukker te worden. De mensen die gaan al zitten hier in de buurt, dus wordt wel gezellig. Maar goed, de intro die komt nu en dan zie ik jullie zo meteen met de Mascleta. Ja.
ja, we zijn weer in het appartementje aangekomen. En de Mascleta op de plaza was echt hard. Hij was echt goed hard. Maar goed, zo'n Mascleta daar op het plein, dat is zo speciaal. Maar er zijn niet heel veel souvenirtjes van de Mascleta op het plein zelf. Ja, je hebt soms van die kleine souvenirtjes die je in de winkel kan kopen. Bijvoorbeeld van die kleine broches en dat soort dingen. Maar bijvoorbeeld een t-shirt ervan, dat zou super vet zijn. Nou, dat is nu trouwens ook gewoon mogelijk. Want kijk eens, hier heb ik een t-shirt aan van Las Valencia. Maar op de achterkant staat Mascleta. En dit gaat over de Mascleta op het plein. Staat bij 2 uur en dat die 130 decibel plus is. Dus 130 plus decibel niet normaal. Die gaan zo hard daar op de plaza. Maar er staat ook bij wat de failleras dus zeggen voordat de Mascleta begint. Namelijk, Señor Pyrotechnic, pot comenzar la Mascleta. Jazeker, en dat staat allemaal mooi op dit t-shirt, dus je hebt een heel mooi souvenirtje. Wil je nou ook zo'n t-shirt? Dat is mogelijk. Link hieronder in de beschrijving van een Instagram pagina en van een e-mailadres. Wil je zo'n t-shirt hebben? Stuur daar even een mailtje naartoe en wie weet loop jij volgend Las Fallas ook met zo'n shirt rond. Hey, wij gaan verder dus nu even lekker ons eten opeten en dan gaan wij zo meteen lekker weer de stad in. En dan nemen we jullie natuurlijk weer mee naar de volgende Mascleta toe. Kijk hem op. Kijk hem op als komen. Kijk, steek deze andere in. We hebben hier best wat meegemaakt hoor, dat ze komen. Je bent fluit. Ja. Nieuwe. Kijk eens. Even knallen, nu kunt ze werpen. Fertig? Ja. Oké, oké. Vámonos. Corretto Trueno nummer 17. Ze zijn niet zo duur. Ziet er goed uit, leuke dingen. Komt jongens. Kan je helpen?
Zo net hier even in het parkje geweest, een beetje aan het meestoken geweest met de locals en er waren wat andere Hollanders nog bij, dus het was erg gezellig. Ook nog een Duitser die met wat Trueno's aan het gooien was. Het was echt wel even weer gezellig om lekker te knallen daar in het parkje. Daar knallen ze meestal altijd wel, is vaak ook geen gedonder, altijd gezelligheid, heerlijk. En nu lopen we een beetje lekker door Ružova heen. De lichtjes die gaan al aan hierboven, dus de gezelligheid wordt alleen maar meer en meer hier in de stad. Moeten jullie deze zien? Die is mooi groot. Nou mensen, kijk eens, er hangen hier slingers in de straten. Mooie maskletta. Señor Pyrotechnic, pot comenzar la mascleta. Jullie zien dat vrouwtje daar verderop wel staan. Hallo. Ja, even een foto. Ja, flits. Zo mensen, net die maskleta daar gaat in het straatje. Was echt goed hard, maar ik moet wel eerlijk zeggen, was er vorig jaar ook, maar toen mochten we gewoon bij het hek staan en nu moesten we in één keer 5 meter verder naar achter toe, wat wel jammer was. Dus je merkt wel dat het hier wel allemaal weer wat strenger gaat worden, want ja, meer en meer mensen komen hier op deze shows af natuurlijk op dit festival. Maar goed, hij was alsnog wel lekker dik. De Terremoto die was ook best wel goed hard. Die voelde je wel even lekker op de oortjes. En nu ben ik onderweg aan het een beetje ja, goed doorstappen en af en toe even een jogging erin naar de Nit de la Alba. Dat is de Sia Show op een plaza. Ja, dat is de opening voor de finale week zeg maar, van het festival. En dan daarna hebben we nog een showtje als het goed is, maar dat is niet 100% zeker. Maar als het goed is hebben we daarna nog een showtje om 1 uur. En daar moet ik dus ook nog naartoe rennen. Dus ik kom vandaag wel weer aan mijn conditiesport. Lekker bezig. Valenciana is best wel goed hoor. Señor Pyrotechnic, pot comenzar la albada de la
vergt ook nog een show af, mensen. Nou, we zijn bij de volgende aangekomen, mensen. Hier hangt hij. Dikke mascleta met een korda erbij. Dat is een kooi waar allemaal bratjes in losgelaten worden. De mascleta is nog niet eens begonnen en hier ook.
Double Throw van ARS komen uit, kijk, 2008. Hele oude productie. Zo zien ze eruit. Gekke dingen. Het zijn een soort van tunnekings. Hij schiet zichzelf omhoog en dan knalt hij. Steek ja, het is oude productie, dus ik weet niet hoe goed ze zijn, maar er waren zo net een paar die knalden. En deze die plofte, maar ik heb er nog een paar. Dus ik zou zeggen, zullen we nog eentje doen? Deze steek ik. Proberen we nog eentje. Ze zijn al heel oud, maar wel geinig. Ah, die flopt. Jammer. Proberen we nog eentje. Even schudden misschien. Ja, zie, die knalt. Zo horen ze te gaan. Gekke dingen. Nou, goedemorgen mensen. Voor ons is het al morgen, voor jullie is het einde van de video. Ik hoop dat jullie deze vlog leuk vonden. Zo ja, doe dan zeker een blauw duimpje omhoog, abonneer op mijn kanaal, klik het notificatiebelletje aan, zodat jij nooit meer een Lasfaias video vlog mist. Oh, ik ben helemaal aan de end. Want op dit moment is het ook 6 uur in de ochtend. En we hebben iets van 2 uurtjes geslapen of zo. Dus wij zijn echt kapot. Want wij gaan in de volgende vlog beginnen we, als het goed is moet er een desperate zijn. Maar goed, dat komt allemaal wel voor jullie in de volgende vlog. In ieder geval, dit was ook al een super tof vlog. Want de laatste Mascleta echt, dat was bijna bloed uit de oren. Dat was zo knijtend. Heerlijk. En daartussendoor hebben we ook nog gewoon zelfs een random Mascleta meegemaakt. Dus het was gisteren wel echt even een Lasfaias gevoel zoals ik het gewend ben hier ook. Maar goed, ik moet nog opstarten. Dus ik ben een beetje heel erg... Maar ik eindig hierbij wel deze video. En ik zie jullie bij de volgende. Later.